Dames en heren, Louis de Jager hier met de Voedselbos podcast. Dames en heren, we hebben hier vandaag een publiek bij ons zitten in de podcaststudio die jullie jammer nog niet kunnen zien. Maar we zijn hier dus vandaag samen met niemand minder dan Caroline. Caroline, vertel eens, wie ben je, wat doe je en wat drijft je? Goeiedag allemaal. Ik ben Caroline van Diest en ja, ik werk al een kleine 20 jaar ondertussen als bosgroepcoördinator bij het ondersteunen met duurzaam bosbeheer in een regio in Vlaanderen. Maar in de vrije tijd ben ik eigenlijk ook volop bezig met een ander aspect van bomen. Een aspect dat minder gekend is. Dat gaat al veel langer mee. Dat heb ik als kind af aan eigenlijk al een beetje gestart. En dat is blijven verder lopen. En dat heeft zich geresulteerd in de publicatie van een boekje eind vorig jaar. Met de titel De Vergeten Ecosysteemdienst van Bomen. En dat gaat precies daarover eigenlijk. Dus een tijdje geleden kreeg ik van jou een mailtje, waarin dat je zei dat je dat boek had geschreven. En ik was zo geprivilegeerd om dat te mogen krijgen, net op het moment dat mijn verjaardag was. Ik heb dat gelezen. Ik vond dat heel interessant, omdat de meeste boeken die over bomen gaan, dat is heel, heel wetenschappelijk, heel analytisch. Maar jij had eigenlijk ook de mythologie van bomen gaan beschrijven. Ook wat dat spiritueel kan betekenen in de wereld. En dat is toch een heel andere manier om het een keer te bekijken. En ondanks dat je het op een andere manier beschrijft, ben je toch zelf ook een wetenschapper. Dus dat zijn eigenlijk twee werelden dat je wat samenbrengt. Ja, klopt. Dat zie je ook al bij mijn studies. Ik heb bio-ingenieur gestudeerd, bodemkunde en tropische landbouw, met dan keuzevakken uit de bosbouw. Omdat ik tijdens die studiejaren eigenlijk merkte dat net in die cultuur heel wat antwoorden zaten die ik miste in de ingenieursopleiding, heb ik een jaartje aanvullende opleiding antropologie gedaan. En dat heb ik dan nog kunnen afronden met een mooi opleidingsjaar, een Master in Tropical Agriculture, dat de beide eigenlijk meer combineerde. Het klopt ook zo dat onze maatschappij eigenlijk een beetje een overbelang, als ik het zo mag zeggen, hecht aan het meetbare. En dat het eigenlijk een beetje aan de moderne inzichten van de wetenschap voorbij gaat. Het kwantumfysische en dergelijke. Onderzoeksresultaten wijzen ondertussen uit dat de realiteit eigenlijk veel meer in de richting van die oorspronkelijke mythes en dergelijke zit dan dat we eigenlijk eeuwenlang geloofd hebben. Dus dat is ook heel interessant dat we ook in een tijd leven waarin dat die zaken ook stilaan terug een bijna wetenschappelijke basis krijgen, maar die nog niet doorstroomt in het algemeen besef bij de meerderheid van de bevolking. Dus dat is ook een interessante contradictie. Het duurt altijd een tijdje eer dat nieuwe ideeën verspreid geraken. Natuurlijk bomen, het omgaan met bomen, dat is eigenlijk, terwijl dat we doen alsof dat allemaal objectiveerbaar is dat bij uitstek een subjectieve ervaring. Want een boom die voor iemand heel lelijk is en in de weg staat, kan voor dezelfde, voor een andere persoon, een heel belangrijke rol hebben en groot effect op, positief effect hebben. Ja, kan je daar een keer een voorbeeld van geven van de wetenschap die de mythe achterna holt? In mijn boek praat ik ook over het concept van de levensboom en ga ik dat ook onderzoeken. Want, de levensboom? Ja, dat is denk ik een symbool wat mensen nog altijd wereldwijd aanspreekt. Je ziet het in kunst, in juwelen, overal ter wereld terugkomen. Maar als je dan eigenlijk gaat doorvragen van wat is de oorsprong daarvan, wat bedoelde dat, dan is daar eigenlijk heel weinig relevante informatie over te vinden. Dus dat is echt zo'n uitgehold symbool. En dat heeft ook net te maken met die vergeten ecosysteemdienst van bomen. Misschien een keer kort uitleggen, ecosysteemdienst, wat wil dat precies zeggen? Ja, dat is een concept uit de groene sector. En dat wil zeggen dat... dat
ja, er bepaalde baten zijn in producten of in andere, op andere manieren die ja, bijvoorbeeld bossen en bomen kunnen hebben, zoals ja, CO2-fixatie, fijnstofcaptatie en dat soort zaken, waterzuivering. Dus er is een hele waslijst bekend van ecosysteemdiensten die bomen en bossen leveren. Het zijn kampioenen op dat vlak sowieso. Maar ja, waar dat de sector op dat lijstje zich focust van meetbare ecosysteemdiensten, de ene al wat makkelijker meetbaar dan de andere, kijk naar koolstoffixatie. Maar ja, gaat de grote meerderheid van de bevolking eigenlijk ook heel veel belang hechten aan iets waarover niet gesproken wordt bij onder professionelen. Dus net dat subjectieve gevoel, die ervaringen die bomen kunnen oproepen. Dan, psychologisch, als je dan in een bos komt, dat je beter voelt en zo van die dingen? Ja, inderdaad. Dus wat dat, ja, het punt, allee, of een van de punten van mijn boek is dat bomen eigenlijk, naarmate dat ze ouder worden, krachtiger worden in energie. En ja, niet iedereen weet dat wij eigenlijk ook energetische wezens zijn. Dat is ja, lange tijd een beetje opzij geschoven, maar dat begint ook wel bij de meeste mensen wat meer naar boven te komen. Mensen worden zich wel bewuster daarvan. De pandemie heeft daar ook toe bijgedragen met de vertraging die overal Zeker. Opgetreden is. En ook heel wat gezondheidsklachten die toenemen onder de bevolking. Ja, die dwingen ons bijna om ja, onszelf holistischer te gaan bekijken. En dat is ook wel het mooie. Ja, elk nadeel heeft een voordeel. Dus er zit ja, toch wel een bepaald proces wat dat versneld geworden is door die pandemie zich af te spelen. Ja, en bomen kunnen daar inderdaad heel mooi bij aansluiten. Je ziet ook dat mensen meer dan ooit het groen en bossen opzoeken voor ja, dat is nu wel heel duidelijk geworden. Hè? Ja, ja. En ja, je kan dan zeggen van oké, we zoeken een groen decor voor te recreëren, maar ik ga ja, in mijn boek uitleggen dat het echt wel meer is dan dat. Energetische wezens die gaan interageren en dus de energie van een boom of van een bos gaat interageren met jouw energie en gaat effectief een soort van oplaadeffect hebben. Dat is moeilijk om dat voor je te zien. Zo, energie, mm-hmm. Hey, wat is energie? Hey, Einstein heeft zijn best gedaan om al te beschrijven wat mm-hmm. de energie is. Je zegt dus energie van een boom, hey, hoe ouder dat die wordt, hoe meer energie dat hij uitstraalt. Maar als ik je boek goed heb gelezen, dan kan je dat ook meten, die energie. Ja, ja. Hoe wordt dat precies gedaan? Vroeger was dat zeer intuïtief. Werd dat vooral met pendelen en dat soort methoden gedaan. Maar ja, in de 19e eeuw werd pendelen zelfs als een perfect wetenschappelijk onderzoeksinstrument beschouwd. Dus, dat Serieus? Is ook een... Toen werd dat gezien ja, als... Ja, ja, ja. Ja, als een wetenschappelijke discipline. Dus ja, je ziet dat er ook gewoon een evolutie is van het maatschappelijk beeld erop. Vandaag de dag heeft dat een minder solide nevenklank. Maar zijn er wel nieuwe apparaten beschikbaar die energie kunnen in beeld brengen en kunnen meten. Dus dat is ook wel een interessante evolutie. In Nederland ken ik een paar mensen die daar verder mee staan. Maar ja... De gevoeligere mensen onder ons, die voelen dat ook. Die kunnen dat gewoon ja. voelen, die energie. Ja, ja. Amai. En eigenlijk de meeste mensen die aangetrokken worden om af en toe naar een bos te gaan, die gaan misschien niet de grote orders kunnen voelen, maar ja, ook die voelen toch wel dat positieve effect van die energie die hun aantrekt om daar ja, naartoe te gaan als ze het nodig hebben. Ja. Dus die energie kan dan meten met een soort apparaatje. Hè? Ja. Hoe heet dat, zo'n apparaatje? Ja, je hebt er verschillende woorden voor. Meestal worden die energiewaarden in BOVI aangeduid, dus een BOVI-meter. En BOVI dat gaat dan terug eigenlijk op een Franse onderzoeker die in opdracht voor de Franse overheid de voedingswaarde energetisch gezien van levensmiddelen moest proberen okay. meetbaar te maken. En hij heeft daar effectief een methode gevonden en die eenheden die noemt men dan BOVI. En ja, zo als men mensen gaat meten op hun BOVI-waarde, dan zitten mensen zo rond de 6500 BOVI-eenheden ja. gemiddeld. Ja, bomen, daar schommelt het eigenlijk allee, in een veel bredere range. Dus
als we ziek zijn, gaan mensen ook een iets lagere waarde hebben. Als ze op en top gezond zijn, kan dat iets hoger zijn. Maar bij bomen zie je dat dat eigenlijk gradueel stijgt en dat dat kan toenemen tot een waarde van 24.000 bovie-eenheden. Zo meer dan van een mens, hè? Ja. Dus dat heeft dan echt wel een opladend effect ook op mensen. Nu, dat is niet het enige wat dat speelt. Het wordt nog mooier. Zo één boom heeft een effect met zijn energie op een mens. Maar bomen gaan ook onderling interageren en gaan ook onderling energetische netwerken vormen. Maar als ik het goed begrijp, dus je kan met een toestel meten wat dat energie is. Dus dat zijn frequenties dat dan blijkbaar uitstraalt. Want ja, sowieso, het is wetenschappelijk ook aanvaard dat je hersenfrequenties kan meten op een bepaalde afstand. Dus dat zijn frequenties die wij blijkbaar moeten uittrillen. Die bomen trillen dat ook uit. En als je een orkest hebt, je hebt één violist die speelt, of je hebt er 10 die speelt, die trillingen van, van dat geluid, als dat samen gaat, dan is dat nog veel krachtiger. Is dat dan zo dat als je in een bos komt, dan al die bomen samen eigenlijk samen die viool spelen en dat samen nog een versterkter effect heeft? Een stuk kan je het zo zien, een stuk kan je het ook spiegelen aan de kennis die de afgelopen jaren bekend geworden is van het wortelnetwerk onder de grond. En bij bomen werd altijd al gezegd van je moet eigenlijk een beetje, het bovengrondse volume weerspiegelt zich ondergrond. En daar is met Suzanne, die Canadese onderzoekster, ik kan nu even niet op haar familienaam komen, maar daar is heel wat bewijsmateriaal gekomen dat er ondergronds, dankzij mycelia, inderdaad heel krachtige netwerken zijn. Via de schimmels. Die signalen doorgeven en voedingsstoffen ook. En eigenlijk gaat dat beeld het beste, denk ik, die interconnectiviteit die je zo in kaart kan brengen met onderzoek daarvan, dat geeft eigenlijk het mooiste het beeld weer van wat dat ook bovengronds kan geregistreerd worden van energetische uitwisselingen. Dus wat dan de bomen met een schimmels ondergronds doen, doen ze bovengronds met energetisch trillingen. Want energetisch, ik kan het moeilijk snappen, wat wil dat nu zeggen, energetisch? Klopt dat als ik zeg dat dat trillingen zijn, dat vibraties zijn? Ik moet bekennen, Louis, ik moet mij in die meetapparatuur ook wat gaan verdiepen. Dat staat op mijn to-do-lijst voor als dat weer kan. Allee, heb ik al met zo'n Nederlandse specialist van die moderne instrumenten een afspraak. Dus ik moet zeggen, het is ook niet echt mijn grote passie om het... Ja, voor mij is het ondertussen zo'n evidentie dat het niet meer aan mij is om te bewijzen dat het er is. Dat mogen anderen doen. Je voelt het toen zelf. Ja, dus van kinds af aan. Meer en meer mensen ook voelen het. Maar ik weet dat het ook belangrijk is om het wetenschappelijk ook voor de mensen voor de minder, te kunnen... minder gevoelige mensen, zoals ik misschien. Ja, om het ook zichtbaarder te maken. In die zin heb ik ook wel interesse om eens te kijken wat dat actueel allemaal mogelijk is. Maar daarvoor gaan we later nog een keer spreken voor de finesses. Daarvan dan... Kan je dat je uitleggen wat... Want ik moet je eerlijk toegeven, ik ben zelf een redelijk rationeel mens. Ik heb wel emoties natuurlijk en ik sta er enorm voor open. Maar als ik naar een bos ga, ik voel me wel goed. Maar als ik lees in jouw boek, dan voel jij een bos toch op een andere manier dan dat ik dat voel, heb ik het gevoel. Dan heb ik het gevoel dat je echt nog veel sterker bepaalde dingen voelt. Kan je me dat een keer uitleggen? Nu, dat hangt er ook een beetje vanaf van wat dat je, waarvoor dat je openstelt. Ik denk dat iedereen eigenlijk wel, mits wat oefening, een heel stuk meer kan voelen dan dat hij gewoon is om te registreren in een bos. En dat sluit heel mooi aan eigenlijk bij de opkomende filosofie van forest bathing, Shinrin Yoku. Dat dan uit Japan komt, maar mijn boek maakt duidelijk dat dat eigenlijk ook in onze pre-katholieke cultuur fundamenteel onderdeel was. Dus niet per se een typisch iets uit Japan dat naar hier komt. Dat wordt daar wel een beetje geclaimd, maar eigenlijk is dat evengoed ons... We deden dat ook al. Hè? Ja, voilà. Dat zit ook in ons en dat kan ook heel makkelijk wakker worden als we dat een beetje oefenen.
En ja, dan ga je eigenlijk, daar zijn bepaalde technieken voor. Als ik tijdens mijn werk met een gewone boseigenaar, een gemiddelde boseigenaar in het bos ga, dan ga ik mij daar ook minder voor openstellen en ben ik ook vooral met de wetgeving en andere dingen ook bezig. Maar als ik in mijn vrije tijd in een bos kom, of ja, toch ook wel bij mijn werk, om bijvoorbeeld de gezondheid te screenen van een bos, is dat veel makkelijker om even ja, zo, ja, te screenen van hoe is de ja, energetische uitstraling. En dat zegt mij dikwijls van, allee, ja, is dat bos in een goede toestand? Is dat ja, verstoord geweest? Wat voor beheerwerken of juist niet van beheerwerken is eigenlijk in de toekomst nodig om dat terug ja, energetisch op een beter functioneringsniveau te brengen? Dus je gaat als bosbeheerder eigenlijk in een bos gaan voelen of dat bos gezond is of niet? Ja. Amai, dat is wel crazy. Ja, ja, dus dat is een van de puntjes. Allee, ja, je kan daar als je wil veel verder mee gaan, maar allee, tot nu toe is dat eigenlijk het belangrijkste waarvoor ik het in mijn beroep toepas. Maar ja, als je door een bos wandelt en je past zo'n aantal van die principes toe, een makkelijke is bijvoorbeeld als je wandelt, stil zijn, wat rustiger wandelen, wat meer mindful wandelen, trager bewegen en bijvoorbeeld proberen je ogen naar de twee uithoeken van je gezichtsveld te laten zich ja, focussen, is veel gezegd, maar te richten. Dat je een beetje een waziger zicht krijgt, maar dan word je eigenlijk ook net wat ontvankelijker voor die andere zaken. Want ja, wij hebben veel meer zintuigen eigenlijk dan ja, dat we soms beseffen. Je stelt je open, hè? Ja, je stelt je meer open. En ja, dan komt er ook meer toe. Dan ontvang je de trillingen van die bomen. Ja. De vibrations. Ja, je komt dan ook terecht bij bomen knuffelen. Want dat ja, zit daar eigenlijk ook tegenaan. Met bomen praten. Nu, ja, dat heeft eigenlijk allemaal met hetzelfde gegeven een beetje te maken van. Met bomen praten is dan ongelukkig, want ja, die trillingen die komen niet als geschreven teksten in je bewustzijn toe. Dus ja, dat is ook, iedereen gaat dat subjectief op een andere manier registreren. Ja. Dus dat is ook een stukje het boeiende ervan. Maar de meeste mensen gaan, als ze in een goede moed zijn of als ze een beetje oefenen, toch wel zaken registreren. Ja, over spreken met bomen. Hé. In jouw boek staat er een mooi verhaal over wat is dat, een Indianenjongetje die ergens op school zit. Mm-hmm. En hoe gaat het precies weer? Ja, dat is een verhaal wat ik in de literatuur terugvond. Van een jongetje wat naar een blanke school gestuurd wordt. Maar hij is daar niet gelukkig. En bij die school staat er een grote boom. En hij geeft eigenlijk aan die boom mee van ja, kijk, ik wil eigenlijk terug naar huis. En die boom die gaat dat eigenlijk via de wind en andere bomen, via dat netwerk, doorcommuniceren tot bij de grootouders. Want ja, blijkbaar zorgde zij voor dat jongetje. En zij zijn dan eigenlijk aan het spreken met dat schoolhoofd. En dan is hij terug naar huis gekeerd. Maar dat is een van de verhalen die daarover opgetekend zijn. En was het niet zo dat gelijk was alsof dat die boom die bij dat schootje stond van dat jongetje, eigenlijk alsof dat een gsm-mast zou zijn, ja, dat de andere bomen dicht bij die grootouders stonden en aan die bomen dan dat bericht hem doorgeven van dat jongetje? Wij praten soms, of in de stripverhalen zien wij de Indianen met hun rookwolkjes dingen, maar waarschijnlijk waren zij veel intuïtiever om die natuurlijke signalen die doorgegeven werden, om die ook te gebruiken en te capteren. Ja, ja. Ja, want dat zijn dingen dat wij als Westerling gewoon totaal niet bij kunnen. Nee. En totaal denken van, dat kan toch niet dat gebeurt. Ja. Ik heb het zelf natuurlijk ook nog nooit ervaren en er werd mij altijd geleerd, geloof pas iets als je iets meemaakt. Maar mm-hmm. Ik vind dat je natuurlijk wel open-minded moet zijn. Maar als je kijkt naar verhalen van aboriginals, is het toch net hetzelfde. Want daar hoor je toch ook dan die dingen gewoon weten. Ze weten waar dat er water is. Of ze, mm-hmm. Als er iemand in nood is, ja, bijna alsof dat ze telepathie hebben. Dus, dus ja, voilà, dat kan je ook niet opdringen. Het is inderdaad wat je zegt, door te ervaren. Want je kan dat beschrijven en dan komt het wel in het verstand binnen van iemand die dat leest. Maar eigenlijk het pas echt
aanvaarden en omarmen. Dat kan pas als je het ervaren hebt. Ja. En ja, ik heb dan een beetje het geluk dat ik tijdens mijn zoektocht verschillende kansen gehad heb om dat soort dingen ook te ervaren. Je hebt dat ervaren. Echt meegemaakt. Ja. Waardoor dat als jij als wetenschapper, als bio-ingenieur... wat is wetenschapper? Dat is gewoon dingen een paar keer uitproberen en blijft het lukken, dan klopt het. Dus dat, en daarvoor was dat jaartje antropologie ook zeer goed om de inzichten die toen al begonnen op te komen, al ondertussen 20 jaar geleden, van het is eigenlijk een illusie om te denken dat wij als wetenschapper, als objectieve waarnemer buiten de zaak staan. Dat wordt ook bevestigd door alle kwantumfysische experimenten. Wij interageren in dat experiment. Want het is heel cultureel bepaald. Wij gaan een experiment binnen een bepaald paradigma gaan doen. Ja. Dus voilà. Dus eigenlijk komen die wat dat lang weggelachen is, die oude... Al een new age mumbo jumbo bleek waar te zijn. Hè? Ja, eigenlijk wel. Dus, en daar bestaan heel mooie boekjes over. Carlo Rovelli heeft zo'n prachtig boekje. Heel niet, dun, makkelijk te lezen, maar stevig, zwaar materiaal. Dat ga je niet op een avondje verslinden. Maar... dat is wel heel nuttig om eens bij te benen. Dus dat soort topwetenschappers, of wetenschapsfilosofen, zegt ook van... Wij moeten echt ons kosmologie gaan bijschaven om bij te benen met de wetenschappelijke stand van zaken vandaag. En dat blijft achter. Minder reductionistisch aandenken. Ja, ja, ja. Ja, crazy. In je boek vertel je ook over, over die levensboom, over hoe belangrijk dat bomen waren voor... oudere culturen en onze huidige cultuur zagen we zo om, omdat ze onze zonnepanelen niet zouden... nu laten ze staan, omdat we de minister willen boycotten voor de... dat wel een beetje schaduw kan je kwaad. Maar toch, we zagen bomen zo snel omdat ze maar kunnen. Maar vroeger werden bomen met veel meer respect behandeld. Ja, eigenlijk onze eerste godsdienstbeleving heeft met dat soort oude bomen op speciale plaatsen te maken. Want net zoals dat wij energie hebben en bomen energie hebben, heeft ook de aarde energie. En, dat is meetbaar, hè? Die aarde. Voilà, met leilijnen en dingen. Dus dat is ondertussen eigenlijk wel meer aanvaard. En dat is ook dan heel maf om te zien hoe dat, die oude culturen eigenlijk dat haarfijn wisten en gebruikten in hun voordeel. Dus heel wat van de oude... bouwsels voor zoals dolmen en dat soort dingen, die gebruikten ook echt die aarde-energie. En daar zijn ook aanwijzingen dat die ook samengingen met een oude heilige boom. Dus die zijn, natuurlijk hebben die de tijd niet overleefd, die stenen wel. Ja. Dat zijn heel interessante gegevens, om de volgende jaren ook vanuit die bril verder te bekijken. Ondertussen waren er zoveel eeuwen geweest waar dat de bomenverering verboden was. Dus de eerste archeologen gingen ook niet ervan uitgaan dat daar misschien een boom gestaan had. Dat werd ook niet onderzocht. Ja. Er is ook heel veel bij onderzoeken al beschadigd of materiaal weggenomen wat dat sommige dingen zou kunnen aantonen. Maar er zijn ook nog wel kansen genoeg om daar verder onderzoek naar te doen. Ja. En bomen... Dus zoals gezegd, ze kunnen zeer, zeer sterk worden qua energie. En op aardeniveau, dus praat men over krachtplaatsen, zodra dat die energie meer dan 10.000 bovie is. Dus zelfs iemand die totaal niet gevoelig is, die begint dan eigenlijk toch wel zich anders te voelen als op een andere plaats. Ook al gaat hij niet weten wat dat er speelt. En plaatsen met hoge energie, die zijn ook gerecycleerd geworden door de kerk, om daar kerken te bouwen en abdijen. Want in Engeland heb je toch een paar van die grote kerken die op dan van die lijnen zouden gebouwd zijn, hè? Hier ook? Overal, ja. Dus dat is heel interessant om. En daar zijn ook mensen die daar de afgelopen decennia al interessant onderzoek rond gedaan hebben. Dat is een heel fijn gegeven, want ik ben
niet zo heel erg katholiek, maar ik ben altijd aangetrokken geweest te, dat soort plaatsen, omdat daar dikwijls wel echt heel bijzondere plekjes zijn. Ja. Maar vroeger ging men die plekjes dan ook nog eens versterken door die aarde-energie die daar al hoger was, te versterken met daar nog eens een boom oud te laten worden, die dan met ook een hoge energie dat eigenlijk nog ging versterken. En dat waren dan vaak de groves, de heilige bosjes. Maar ja, dat kon ook één boom zijn, dat moest geen heel bos zijn. Of dat kon een bepaalde plek zijn binnen een groot woud, waar dat mensen ja, van oudsher kwamen voor te mediteren, voor rituelen te doen, seizoensfeesten te vieren en dat soort zaken. En die mensen vonden die krachtplekken dan ook, omdat er dan binnen de community een paar gevoelige mensen waren die dat konden voelen? Vroeger waren de mensen gevoeliger waarschijnlijk. Of misschien dat iedereen dat gewoon voelde, dat dat iets vanzelfsprekend was. Als dat aangeleerd wordt en gestimuleerd wordt in een cultuur, we kennen nu nog bij die natuurvolkeren, de sjamaan die dan een beetje de zaken op dat vlak aanstuurt. Maar iedereen van zo'n stam gaat toch wel net wat intuïtiever ten opzichte van de natuur staan dan bij ons eigenlijk gemiddeld. Ja. Dus dat gaat een beetje samen, denk ik. En ja, je kan dan ook de vraag stellen, want wij spreken altijd over natuurgodsdiensten. Ja. Maar eigenlijk heeft het bijna meer met kosmologie te maken dan met echte godsdienst. Zeker als je dan de meetbare zaken mee op tafel gaat leggen en die kwantumfysische inzichten die we nu vandaag de dag hebben. Dan is dat eigenlijk minder godsdienst, maar bijna een soort... Kosmologie. Is het dan bijna wetenschap of bijna een... Ja, eigenlijk uw kader om de wereld te percipiëren... Ja. Dus het kan zijn dat er misschien op een dag dat we gaan beseffen van oei, een paar duizend jaar geleden waren we eigenlijk stonden verder dan nu op bepaalde vlakken. Want nu leven we veel meer vanuit ons hoofd. Ik heb wel het gevoel dat er meer en meer depressies zijn als je naar de cijfers kijkt van de laatste decennia. Mm-hmm. Dat de mensen toen, doordat ze vanuit een ander kader keken, misschien veel meer... wisten over dan de natuurlijke dingen wel, niet over nanotechnologie en over artificial intelligence, dat weet ik veel wat. Maar dat we op een dag misschien gaan beseffen van, die mensen, eigenlijk zaten ze er niet zo ver naast. Dat wordt al met een paar dingen mooi geïllustreerd. Bijvoorbeeld, eind vorige eeuw heeft het Westen ontdekt dat Taxol bruikbaar is als kankermedicatie. En sindsdien is dat een van de meest ingezette middelen, zeker voor borstkanker. Taxol, en dat komt van de taxusboom. Ja. Maar dus in Indische teksten werd dat eigenlijk al teruggevonden van, ik denk, 1000 jaar geleden ongeveer. Terwijl dat zij niet de wetenschap van ons hebben, maar dat eigenlijk wel haarfijn wisten. Ja. Ook het principe dat nu opkomt van die DNA-self-toxicity, dat eigenlijk DNA van een eigen soort in fragmentjes extern toxisch is voor die soort. Dat is een nieuw wetenschappelijk principe. Elk organisme scheidt oude cellen af en daar zitten dus natuurlijk ook fragmentjes DNA in. Dus dat DNA gaat gefragmenteerd worden bij de afbraak. Dus als ik hier hoofdhelfers vallen op voilà, de tafel. Voilà. Ja. Wat dat eigenlijk de laatste jaren vastgesteld wordt, is dat voor alle organismen, planten, dieren, virussen, bacteriën, is zelf DNA buiten de cel. Als dat de cel mee in contact komt, is dat eigenlijk toxisch. Dus als je deeltjes van je huid hebt die vallen, dan is dat toxisch voor jezelf? Ja, nu, in lage concentraties gaat dat niet echt spelen. In hoge concentraties kan dat wel degelijk effect hebben. Okay. Dat is een nieuw principe wat men nu begint uit te rollen, ook voor allerlei toepassingen op te baseren. Ja. Als onderzoekers over die inzichten praten in India, dan zeg je de Indische... mensen, religieus gevormde mensen daarvan, dat wisten wij al lang, dat sluit daar perfect bij aan. Maar het is natuurlijk, denk ik, geen slecht iets. Dingen die al 1000 jaar oud zijn en van die oude geschriften. Als je leest over Griekse geschriften, dan sommige dingen waren totale kwatsch, ze schreven. Het is misschien wel goed dat de wetenschap dingen wel controleert. En ik denk van, is dat nu wel waar?
tuurlijk. Want tuurlijk. Vroeger werd er veel gezegd. Tuurlijk. En eigenlijk was de Grieken die hebben al heel veel gecapteerd van die oudere kennis, maar dat was eigenlijk al een voorloper van de westerse cultuur, die dikwijls ook vertaalfouten maakte, zoals bij de levensboom ook gebeurd is. Dus dat brengt ons mooi terug bij dat... Bij die levensboom. Ja, voilà. De levensboom. In je boek vertel je dat de levensboom eigenlijk niet de levensboom is dat we denken dat de levensboom is. Klopt. Een aantal jaren geleden eigenlijk al, ik denk ondertussen 10 jaar geleden of langer, kwam dat eigenlijk ook een beetje in de natuur- en bosliteratuur zo marginaal naar boven van... Ja, men heeft ontdekt dat de oorspronkelijke Europese levensboom niet de es of de eik was. De es werd dan genoemd, zogezegd, in de IJslandse Eddas. De eik zit heel diep in ons cultureel erfgoed ingeburgerd. De moederboom. Ja, voilà. De boswachters hebben zelfs eikeltjes op hun uniform. Vroeger toch alvast. Dus dat is echt wel een stukje bijna van onze cultuur, of helemaal, zeg maar. En daar werd dan plots gezegd van ja, eigenlijk is dat taxus. Maar ik moet bekennen, op dat moment had ik ook zoiets van ja, het zal wel. Want ja, als je nu kijkt welke rol dat taxus, of welke plaats dat taxus inneemt in de natuur en zelfs ook in de cultuur, dus de tuintjes bedoel ik dan en de parken, dan gaan weinig mensen zich aangesproken voelen om te zeggen van ja, dat is de levensboom. Dat is de levensboom. Ja. De taxus. Ja, waar zien wij taxus? Van die gladse, schoren haagjes. Hè? Ja. uiteindelijk via jaren verder onderzoek en ervaringen ben ik op een bepaald moment in Engeland terechtgekomen. En toen was ik al eigenlijk bezig met schrijven van mijn eigen boek. Oké. Okay. En kwam ik uit op een paar locaties waar dan van die hele oude taxussen staan, waar dat sommige dus vermeend worden van een leeftijd te hebben van meer dan 4000 jaar. Wat? 4000 jaar? Ja. Amai. Ja. In Engeland? Ja. Dus eigenlijk niet zo lang reizen of dergelijke. In Frankrijk staan er ook exemplaren van makkelijk 1500 jaar oud en dergelijke. Toch wel heel interessant. En die bomen zien er heel anders uit als de taxushaagjes die wij kennen. Of hier of daar een iets oudere taxus, maar nog altijd heel bescheiden als we hem ergens anders in een parkje of zo wat uitgegroeid tegenkomen. En ik ben dan op zoek gegaan van, hoe komt dat, taxus, dat bij ons niet meer in de natuur en in de bossen aanwezig is. Ja. Ik ben dan op verschillende boeken gekomen. Ik heb allemaal Engelstalige literatuur, ik heb die doorgenomen. En één boek sloot zo naadloos aan bij mijn verhaal. Is ook zo overtuigend in overeenstemming met alles wat ik ontdekt heb doorheen de jaren. Het boek You, A History van Fred Hagenetter. You is het Engelse woordje voor taxus, ja, toch? Hè? Ja, ja. Y-E-W, hè? Ja, klopt. Ja. Ik was zo... hoe moet ik het zeggen? Geraakt door dat boek en geïntrigeerd. Maar het verhaal van taxus, dus wat dat gebracht wordt in dat boek, is zo groot en ruim... raakt zoveel stukken ook van onze eigen cultuur aan, dat ik dat met 2 keer te lezen zelfs niet helemaal kon capteren. En dan heb ik ook toestemming gevraagd aan de auteur van mag ik uw boek vertalen, want het is nog niet in het Nederlands beschikbaar. Zalig. En heb ik dat eigenlijk mij achtergezet, met zijn steun dan. Daar zou ik eigenlijk ook heel graag een leuke uitgever voor vinden, want we mogen ook zijn illustraties gebruiken die heel belangrijk zijn om het verhaal ook zichtbaar te maken. Maar wat is er nu zo speciaal dan aan die taxus? Je hebt er van 4000 jaar oud, wat dat heel indrukwekkend is. Mm-hmm. Maar buiten dat, ik ben persoonlijk dol op de rode besjes. Dat is een lekker, prima voedselbosplant. Ja, ja. Die rode besjes zijn heel lekker. Die pitjes heb ik altijd gehoord dat je er 4 van eet, dat je mors doodvalt. Mm-hmm. Ik heb gehoord dat als je slaapt onder een taxus, dat je kan hallucineren. Dat soort dingen. Ik heb dat nog nooit geprobeerd. Dan moet je ook al een behoorlijk oud exemplaar vinden. Ja. Dus dan moet je wat zoeken in België. Maar is dat dus waar? Daar bestaan verschillende verhalen over. Nu, taxus is super interessant, want het is inderdaad...
Ondertussen ben ik helemaal overtuigd dat onze levensbom is, maar misschien heel mogelijk... Misschien vooral verder toch belangrijk om te zeggen, hey, ik eet graag de rode dingetjes, maar voor de luisteraar, hey, dus de pitjes absoluut niet opeten. Nee, voilà, voilà. Alles van de taxus is extreem dodelijk. Ja. Behalve net dat rood schijnvruchtvlees, want het zijn ook geen echte vruchtjes. Ja, ja, ja. Nu, ja, taxus is op alle vlakken, als je begint daarvoor te interesseren, ja, je blijft je verbazen. Mensen die zich aangesproken voelen, lees het boek in het Engels of wacht nog eventjes in de hoop dat er een gouden Nederlandse vertaling gaat komen. Want ik ben ook bezig om het verhaal van taxus in Nederland en België, voeg ik toe in een extra hoofdstuk, omdat dat ook heel anders is natuurlijk als de Engelse geschiedenis. Dus ook heel relevant en ook heel interessant eigenlijk ook. Nu, hoe is het gekomen dat taxus uit ons beeld verdwenen is? We hadden het al over vertalingsfouten bij de Grieken en dat is een heel mooie illustratie, want de Grieken die hebben eigenlijk, moet ik even kijken. Plinius de Oude, die heeft oudere teksten in boeken vervat. En daar zijn cruciale vertalingsfouten gemaakt, waar dat eigenlijk het woord dru, wat dat heilige boom betekent, is men door drie met een ypsilon heilige eik gaan vertalen. Oei, oei. Dus in die zin is op dat moment eigenlijk... Ja, een fundament gelegd voor een die Grieken toch. heel andere... eigenlijk kun je het met een treinspoor bijna vergelijken waar dan een wissel gelegd wordt. En heel, het maatschappelijk bewustzijn is sinds dat moment eigenlijk alle eeuwen daarna in die richting gestuurd. Maar het oorspronkelijk spoor lag net wat anders. Heeft dat iets met druïden te maken? Ja, ook. Dus daar is dezelfde vertalingsfout dus gemaakt. En... daar zijn ook interessante onderzoeken van die ondertussen ook uitwijzen dat die druïden, dat in oorsprong Perzische wijzen waren, die hier terechtgekomen zijn. Amai. Ja. En ook de taxus is na de laatste ijstijd, zijn daar twee oorsprongscentra van. Dus met de ijstijd is die helemaal teruggeduwd geweest naar het zuiden. En is daar een populatie in het Iberisch Schiereiland, dus Spanje-Portugal, gebleven. En dan een andere populatie, eigenlijk Turkije, die kanten. Dus in het Midden-Oosten kent men taxus ook. Dus dat is ook nog een opvallend gegeven. Taxus is tot het oosten van Noord-Amerika, Taxus baccata, waar we het over praten, tot en met Japan eigenlijk komt die voor. Dus die heeft een heel groot verspreidingsgebied. En in heel die zone is dat dus eigenlijk in oorsprong een heel belangrijke boom geweest, als levensboom. Maar wat ik niet zo goed snap, enkel de vruchtjes zijn dus eetbaar, maar niet de pitten. Buiten die vruchtjes, wat is een mens met een taxus? Buiten dat het misschien mooi kan zijn. Taxus... Het is een weinig toegankelijke soort, het is heel discreet. En in mijn boek leg ik ook het onderscheid uit tussen zonnebomen en maanbomen. Wat dat, niet van mij komt, dat onderscheid, maar Maya Koistra gebruikt dat. Ik kan ook de haarboeken trouwens heel warm aanbevelen. Het is zo dat bomen en mensen, wij lijken wel een klein beetje op elkaar. Ik zei het daar straks al, mensen zijn ook energetische wezens. En mannen en vrouwen hebben eigenlijk een beetje, hoe geëmancipeerd ik ook ben, hebben we eigenlijk een beetje een andere energiestroom. Zon wordt dan in die naamgeving een beetje als mannelijk gezien en maan als vrouwelijk. En dus bij bomen heb je ook mannelijke bomen en vrouwelijke bomen, energetisch gezien dan. Dat heeft niks met het zaadjes maken en dergelijke, vruchtjes maken, maken, maar louter met die energetische stromen. En dat kan men ondertussen terug meten, maar dat werd ook in die oude culturen ervaren. En bij Wicca en bij oude shamanistische tradities had men eigenlijk twee heilige principes, het heilige vrouwelijke, het heilige mannelijke. Ja. En dat resulteerde in een, het heilige kind, Christus, wat dat bij de kerk geworden is. Dus die heilige drievuldigheid is eigenlijk ook in heel veel shamanistische stromingen of natuurgodsdiensten terug te vinden. Okay. En taxus is eigenlijk van alle soorten, inheemse soorten, met een vrouwelijke energiestroming, een maanboom,
de sterkste. En die kan dan ook nog eens zo oud worden, dus het oudste van alle inheemse soorten. Ja. Wat dat maakt, met ouder worden wordt de energie sterker. Dus die kan echt ja, die topenergieën tot 24.000 bovi, ja, dat is op konto van Taxus. Dus Taxus is de meest vrolijke boom met de zotste energie. Ja. Hey, dus als je supercharged wil worden, dan... Ja, supercharged is meer mannelijke energie. Ah, ja, oké. Okay, ja. dan gaat u toch een eik moeten zoeken. maar ja, dus waarschijnlijk waren die in oorsprong allebei heilig. En op bepaalde plekken die meer een energie hadden die aansloot bij dat vrouwelijke energiestroming, ging men preferentieel die taxussen bijplanten of vereren. En op andere de eik. En dat kwam dan ook soms samen. Dus het ritueel van het heilige huwelijk is ook een oeroud concept wat dat wereldwijd terug te vinden is. Wat dat voor de continuïteit van de natuurlijke rijkdom en zo jaarlijks moest gebeuren. Van Egypte tot nog veel oudere tradities vinden we dat huwelijk, terug. Het heilige huwelijk, is dat dan de taxus met de eik? Wel, in oorsprong gaat het waarschijnlijk om een soort symboliek daarvan. En waar dat dan mensen als vertegenwoordigers van die twee energetische stromingen rituele handelingen deden. Al dan niet met echte huwelijkspraktijken, afhankelijk van de cultuur. Maar dat Beltane, het Engelse Beltane, is daar nog... Wat is dat? Beltane, dat is... Beltane, men en. Dus dat is nog een relict, wat dat ondertussen ook wel... terug een beetje bekender is. Dus in het voorjaar eigenlijk, zo de meivuren en dergelijke. Ja. Dat is eigenlijk het relict van het vieren van het heilig huwelijk in onze contreien. Dus als ik het goed begrijp, de taxus is de meest vrouwelijke boom. Mm-hmm. Is de eik dan de meest mannelijke boom? Ja. Dat is eigenlijk wel logisch met de eikel. Hè? Ja. op dat vlak... is het niet te zeggen of dat er in die oude culturen... een voorkeur geweest is. Misschien lichtjes, omdat taxus nog vele keren ouder kan worden dan eik. Het dagelijks leven is dat ook zo. De vrouw wordt ouder dan de man. Dat is waar. Daar heb ik nog niet aan gedacht. Dus het kan zijn... er zijn Maricha Gimbutas, ook die rond de Middellandse Zee, die moedergodinbeeldjes die men overal teruggevonden heeft en dergelijke. Dus er zijn wel aanwijzingen dat er soms in culturen een overgewicht bijna op het heilige vrouwelijke principe geweest is. Wat dan natuurlijk voor de kerk en patriarchale tradities die we later gehad hebben, niet zo tof was. Dat kan dus ook mee verklaren dat dat verhaal van de taxus eigenlijk herschreven geworden is door onze mannelijke geschiedschrijvers. Je zei van, buiten met al dat vrouwelijke vrouwen aan de haard. Alle taxussen... Scheren die hagen. Scheren. En ook gewoon het verwijderen van alle taxus. Want nu, zoveel taxus zijn er niet, denk ik toch? Als erop klopt. In België is het hard zoeken naar wat fatsoenlijke exemplaren. Eigenlijk is er maar één exemplaar dat een beetje de moeite is. En dat is dan direct ook de oudste boom van België, die zich op privégrond bevindt. Maar die grond behoorde vroeger tot een Cisterciënzer vrouwenklooster. En die boom die is rond de 800 jaar. Maar blakend van gezondheid. Een beetje spijtig, grenst aan landbouwterrein. En daar wordt hij voor het landbouwgebruik nogal lelijk weggesnoeid. Oh. Dus, de oudste boom, van België. Dat is een oudste boom. Jongens, toch. Dus dat is ook al veelzeggend van hoeveel belang dat we eigenlijk vandaag de dag aan dat soort dingen hechten. Dus, maar goed, misschien dat die de voorbije eeuwen in privé-eigendom beschermd gestaan heeft en is. En anders is het vrij moeilijk. Maar we zien de laatste jaren, en dat is ook intrigerend, overal in parken en in bossen veel meer zaailingen van taxus plots opduiken. En... De emancipatie van de vrouw, hè? Emancipatie of meer het vrouwelijk principe dat bij iedereen terug wat meer het creatieve, het gevoel, ook de emoties die benoemd mogen worden. Ik denk, vandaag de dag mag je in je
professioneel functioneren veel meer tonen en, dan 20 jaar geleden. Dat is de waarheid, vrouwelijk ook. Dat kan bij de man en bij de vrouw zijn. Als we het een keer last hebben, mogen we er een keer mee uitkomen. En niet gewoon starrig verder doen en onze emoties onderdrukken. Dus dat, en je hebt ook vrouwen die meer man zijn dan waarschijnlijk. Dus het gaat denk ik meer over dat principe. Maar dat vind ik ook wel heel intrigerend, dat dat bijna zich... Ja, dus ook in die bomenenergie weerspiegelt eigenlijk een proces wat dat bij onder, de mensen speelt zich daar. En op dat vlak denk ik dat het ook heel goed is... sowieso om bomen oud te laten worden, meer bomen oud te laten worden, want je zei het in het begin al, van wij zijn cultureel misvormd, van als er een boom een beetje fatsoenlijk formaat begint te geraken, beginnen mensen te panikeren en moet die weg. Maar daar moeten we eigenlijk echt, ik denk ook bijna politiek, maar op een goede manier begeleid worden, vanuit een... generatieoverschrijdend bewustzijn van die bomen hebben we echt wel nodig. In Engeland is dat totaal anders. He. Daar heb je gewoon een huis en op nog geen 20 centimeter staat er gewoon een boom die gewoon 3 keer zo oud is als dat huis. En de mensen zijn daar blijkbaar minder bang dat dat op hun huis gaat waaien. Die hebben misschien ook zoiets, die boom is misschien meer waard dan dat huis. Geen idee, maar daar zie je gewoon een totaal andere mentaliteit dan hier. He. Ja. Dus inderdaad, dus dat is echt iets wat dan niet natuurlijk is, hoe dat momenteel in Vlaanderen speelt. Mijn ouders wonen bijvoorbeeld op een woonwijk waar dat in de verkavelingsvoorschriften staat dat er geen hoogstammige bomen in die wijk mogen staan. Maar dat is eigenlijk absurd. Er zijn gelukkig ook niet zo ver van ons voorbeelden, zoals Maastricht, wat dat denk ik echt een voorbeeld is voor ik denk elke Vlaamse gemeente voor eens een keertje een kijkje te gaan nemen voor dat hoe dat het anders kan. Dat is een mooi exemplaar mee, in het midden van de stad. Ja, voilà. En die blijven investeren, daar is vorig jaar nog ik weet niet hoeveel bijgeplant. Voor een leefbare stad. Oude bomen moeten niet enkel in bossen meer kansen krijgen, maar ook op het platteland, via voedselbossen misschien, maar ook solitair of binnen woonkernen. Ja. Het is natuurlijk leuk dat een boom ook opbrengt. Je hebt al gesproken over ecosysteemdiensten. Dat zijn diensten dat een ecosysteem, een bos bijvoorbeeld, levert. Als dat CO2-opslag is of filtering fijn stof, je kan dat niet voelen, of dat is niet tastbaar, hè, maar als dat voedsel heeft, dat is een dienst dat wel dat gewoon lekker smaakt. Maar je hebt gesproken over die energie van die bomen, vrouwelijke bomen, maanbomen, en dan mannelijke bomen, zonbomen. Is dat dan zo bijvoorbeeld dat een beuk, dat is bijvoorbeeld een eerder een schaduwsoort, vrouwelijker is? Wel, het klopt. Heeft dat daarmee te maken, met je kan een beetje zien aan de vorm van een boom wat karakter is. De meeste maanbomen hebben de neiging om met hun kruin, als ze de kans hebben en niet opgesnoeid worden en zo natuurlijk, hebben de neiging om met hun kruin hun scherm voor direct zonlicht te gaan beschermen. Ja. En dus beuk, linde, taxus. Kan je dat zijn dat dat introvertere bomen zijn en de mannelijke extravertere bomen zijn? Want dus ook bij taxus moet je eigenlijk net die kruin inkruipen om die energie te voelen. En dan is dat soms zo van patat. Dus dat zijn zeer discrete bomen meestal. Juist rond volle maan durven die wel, gaan die eigenlijk net een beetje meer s'nachts in de kijker komen. Serieus? Ja. Dan flipt die energie eigenlijk even met volle maan. Zot. Heb je al keer geslapen onder de taxi en gehallucineerd? Nee, eigenlijk nog niet. Nee. Ben je dat maar van plan? Wel gemediteerd en dergelijke, maar hallucineren, mediteren, ik weet wat niet. Wat is het verschil? Ja, voilà. Okay. Als je een voedselbos gaat ontwerpen en je hebt heel die bagage van jou, ga je dan bijvoorbeeld op een andere manier daar naartoe gaan kijken? Ga je dan voor het denken van, we gaan hier maken dat er een balans is tussen vrouwelijke bomen en mannelijke bomen? Ik denk dat je dat ook weer niet te intellectueel gaat moeten proberen. Oh, nee. We moeten voelen. Shit. Ja, eigenlijk is het de fun wat dat primeert. Ja. Als jij voelt van, ik wil dat hier,
ja, doen. Allee. Dus meestal is dat een gezondere impuls die meer waarheid heeft dan wanneer dus je daar... Vrolijke boom, mannelijke boom. Vrolijke boom, mannelijke boom. Nee. Ja, maar dus zo kom je ook soms op plaatsen waar dat toch de voorbije 100 jaar nog exact knal op de juiste plaats de juiste boom geplant is. Dat je zegt van... Intuïtief. Ja, voilà. En dat gebeurt dan eerder intuïtief dan dat men daar zwaar berekeningen en afwegingen over maakt. Dus net dat ja, creatieve, dat we terug een beetje moeten leren toestaan. En ook go with the flow. In plaats van... Ja, daarom zegt men ook bij het inrichten van een voedselbos, van observeer eerstejaartje. Ja. Maar bij dat observeren ja, ga je ook je gevoel van ja, hoe dat je terrein in elkaar zit en dergelijke ook wat verfijnen. En ja, dat hoort daar een beetje mee samen. Nu, bij voedselbossen vind ik zelf super tof dat oorspronkelijk, ja, zoals dat uit de permacultuur voortgekomen is, dat men eigenlijk zo ja, met die zones van betreding en dergelijke, dat men eigenlijk stelde van zone 5 minimale... betreding, waar je bijna nooit komt in je voedselbos, probeer zo een 5% van je oppervlakte eigenlijk een beetje voor de natuur te laten. Ja. Ja, dat wordt nu, zie ik helaas heel vaak, het is maar 5%, maar het wordt dan nog vergeten als men nu met die hype over voedselbossen praat. Dus dat is eigenlijk een beetje spijtig. Dus bij deze een pleidooi voor die 5% ja. Spontane... 5% voor de planet. Maar ja, op zich hoeft je dat ook niet volledig spontaan te laten, want je kunt daar dus gerust alleen een paar bomen dat voor u goed voelt op die plek planten. Maar ja, probeer dan eens dat zo te doen dat die ook oud mogen worden en dat ja. bijna uw energetische antenne gaat worden. Daar ja, zijn nog interessante boeken over die al van de jaren 70... ben ik aan het denken, van Thompson en Thompson. De naam ontglipt mij, maar het wordt ook in mijn boek aangehaald. Ze hebben 2 heel goede boeken over planten en over de bodems. En ja, ze gaan dat ook wat meer holistisch bekijken. Dat is ja, eigenlijk op veel manieren, op de meeste plaatsen weggelagen, die boeken. Maar eigenlijk zijn die nog altijd up-to-date. 50 jaar later, ja. Ja, ja, ja. En ja, zij gaan ook bijvoorbeeld zeggen van ja, je kunt je gewassen versterken, gezonder maken, waardoor dat je ja, dan minder slakken en dergelijke en ziektes ja. krijgt, met ook die energie een beetje te gebruiken. Is dat wat dat de biodynamische landbouw ja, voilà. Doet? Ja, voilà. Ja, echt super tof. En daar kun je bijvoorbeeld dan ja, zo een paar bomen die kunnen doorgroeien, of minstens 1, laat mij zo zeggen, ja. Kun je perfect daarvoor gebruiken. Nu, soms hoor ik ook zowel bij mensen met bos als bij mensen met voedselbos de bekommernis van ja, taxus, dat is een conifeer en dat gaat verzuren en dat past dan niet. Ja. Nu, dat kunnen we ook al voorlopig met redelijk goede aanwijzingen dat klopt weerleggen. Want onder taxussen, onder oudere taxussen, vinden eigenlijk ja, een hele gezonde bodem. Dus eigenlijk meer het beste humustype. Dus niet elke conifeer gaat even hard verzuren. En taxus heeft sowieso een beetje bijna een tussenpositie, zoals ginkgo biloba, de andere levensboom, tussen coniferen en loofbomen. Dus de grond onder een taxus is goed? Ja. En ja. niet per se zuur? Ja, het feit dat daar meestal weinig groeit, heeft meer te maken met dat maankarakter, dat die zoveel donkerte ja. geeft. Ja. Ja. Oké. Okay. Ik ben heel blij dat we een keer de bomen vanuit een eerder spiritueler, of dat is zo'n dom woord, dat is zo'n geladen woord. Energetisch. Een energetischer manier of een holistischer manier gaan bekijken. Want uiteindelijk, de wetenschap is heel tof, I love science, maar soms is het inderdaad wat beperkend. Dan heb je het gevoel dat je dat gewoon in je hoofd leeft en niet meer in je hart. Mm-hmm. En ik vind het heel tof de manier hoe dat je het benadert. Ook terug gaan kijken naar hoe deden onze voorouders dat, en al die culturen over heel de wereld werden bomen vereerd, komt er dus eigenlijk op neer dat als we ietsje meer met ons gevoel gaan leven, vanuit ons hart gaan voelen, dat we eigenlijk op een andere manier met de natuur zullen omgaan en eigenlijk er veel beter voor gaan zorgen. Mm-hmm. Dus we moeten eigenlijk als mensen gewoon iets gevoeliger wezens terug worden. Ja, ik denk dat dat sowieso een beetje aan het gebeuren is.
Allee, want ik heb ook jaren gewacht om mijn boek te schrijven. want ik dacht ook in het begin van, ja, daar ga ik echt niet mee naar buiten komen. Maar ik denk, ja, eigenlijk wil ik nu... Ja, een van die mensen zijn die zegt van ja, kom, laat ons niet zoals vroeger heel veel... De beste wetenschappers hebben altijd geloofd in die energetische kant, maar dat moest altijd stilletjes, dat mocht niet in de publicaties komen en dingen. Dus heel veel topfiguren, nu nog altijd internationaal, die gaan als de camera uit is daarover beginnen spreken. Maar, maar ze durven dat niet zeggen op het publiek, omdat ze bang zijn. Door de pers of door de algemene opinie werd je tot voor kort een beetje de grond ingeduwd. Maar zelfs Einstein of Stephen Hawking, die zijn allemaal kei spiritueel, hè? Ja, Bohr, allemaal. Allee, ga het lijstje af. Maar toch, voor een of andere reden, durven we daar niet over spreken. Ja. Hek, hè? Dus, en ik denk echt, ook met de nieuwe generaties die nu... beginnen komen en de noodzaken die er zijn maatschappelijk. Allee, laat ons gewoon niet meer hypocriet zijn en laat ons daarvoor openkomen. En misschien kan het ons verrijken. Vooral, wat maakt ons alles is niet gelukkig, te analytisch. Hè. Je ziet nou het aantal zelfmoorden dat we hebben in... Toevallig liggen de hoogste cijfers in de bosarmste provincies ook. Serieus? Ja. De hoogste zelfmoordcijfers zijn in de bosarmste provincies. Ja, mannen, het is duidelijk. Hè. We gaan voor meer bossen zorgen. Hè. Of dat nu een voedselbos is of een meer oude bomen, sowieso. Ja. Want ik wil het diversifieren. We hebben natuurlijk in Vlaanderen met die schamele 10% nood aan meer bos. We hebben ook behoefte aan veel meer oude bomen. En die oude bomen, de ene manier om die te hebben, is ofwel heel veel geduld hebben, ofwel ze godverdomme te gaan laten staan. Hè. Ja, en daar gaat ook een beetje moeten inderdaad educatie toepassen. En hoe meer mensen dat kunnen ervaren, dus dat bied ik ook aan. Maar er zijn ook andere mensen die dat meer en meer aanbieden. Om mensen op maat dat soort dingen te leren ervaren. En het is door te ervaren dat je inderdaad kunt overtuigd geraken. En uiteindelijk meer en meer oude bomen. Ik ben ervan overtuigd dat die netwerken op alle leven, maar ook op ons, effect hebben. En de dalende bodemvruchtbaarheid van de landbouwgronden en dergelijke. Allee, we zitten in een aantal neerwaartse spiralen, wat heel wat positieve energie zou eigenlijk tegenover mogen staan. Ja. Ter versterking. En tot slot, over dat bewuster worden, het is ook niet voor niks dat Boeddha onder een yogi, nu kan ik eventjes er niet op komen, maar in elk geval onder de gekende ficus de verlichting vond. Onder die boom zat, dus hij gebruikte ook de energie van die boom. Dat gaat ons mensen ook nog eens stimuleren om verder gevoeliger te worden. Zeg, Caroline, ik heb enorm veel bijgeleerd vandaag. Als we dus goed hebben opgelet, dan komt er eigenlijk vooral op neer dat we terug bomen meer moeten gaan waarderen. Hè? En dat we ze moeten zien als levende wezens. Als wezens die trillingen uitstralen, waar dat wij zelf ook opgetild worden. Dus in feite, die bomen tillen ons op als mens. Je ziet dat de bosarmste regio's de meeste zelfmoorden hebben. En als je dan naar bossen gaat, dat je terug opgeteld kan worden, dan is het alweer, kan je het alweer gewoon puur egoïstisch gaan bekijken van fuck nature, I don't care, maar moet er wel zijn om ons gelukkig te maken. Dus, daarom noem ik het ook een ecosysteemdienst. Een ecosysteemdienst. Ja. En inderdaad, als je daar meer over wil lezen, de vergeten ecosysteemdienst. De vergeten ecosysteemdienst. Dus bomen brengen eigenlijk nog meer op dan dat we denken. Ja. En je leest er alles over in een boek dat ik zeker kan aanraden van Caroline. Bedankt om er vandaag bij te zijn en tot binnenkort. Vind je het leuk om naar onze podcasts te luisteren? Volg ons dan zeker op onze website www.foodforestinstitute.com. Over en out, ciao!